Peppelstress? Lucy brengt rust. Meer info op lucy.be. Peppelstress? Lucy brengt rust. Meer info op lucy.be. Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg met Tom Verstappen. Veel dienstenchecks die eind 2024 werden ingeslagen, dreigen tegen het eind van dit jaar waardeloos te worden. Daarom zien we een grote toename in het aantal aanvragen tot terugbetaling. Wat moet je doen om te voorkomen dat je met waardeloze checks achterblijft? En waarom kondigen poetsbureaus aan dat de kost van een dienstencheck in 2026 opnieuw zal stijgen? Dag Thomas Jansen, je bent journalist bij het Belang van Limburg. Misschien eerst starten met een wat persoonlijkere vraag. Hoe ligt je huis er momenteel bij? Goh, die vraag had ik niet verwacht. Op dit moment, het valt redelijk mee. Morgen, vrijdag voormiddag, komt de poetsvrouw en dan zorgen wij er altijd wel voor dat alles goed opgeruimd is. Dus vanavond is dat zo'n momentje geworden dat we dan met twee in actie schieten en alles opruimen. Maar op dit moment gaat dat goed meevallen, dus ik denk dat we er vanavond snel vanaf zijn. En bij jou? Wel, onze poetshulp was deze week helaas ziek, dus het is wat rommeliger bij ons thuis dan we normaal zouden willen. Maar dat toont eigenlijk ook aan wat voor waarde dat heeft, een poetshulp in je gezin. Dat doet wel heel wat natuurlijk. Absoluut. Thomas, jij schreef op donderdag 4 december een stuk over dienstenchecks. Neem ons eens heel even terug naar januari 2025, want dan werden ze duurder. Ja, die prijs van een dienstencheck die is toen verhoogd, vanaf 1 januari 2025, van 9 naar 10 euro per uur. Nu, ik zou zelfs durven zeggen, eindelijk was die verhoging daar, want ja, wie komt er bij u thuis nog iets doen voor 10 euro per uur? Denk maar aan loodgieters, techniekers, dan betaal je een veelvoud daarvan. Dus dat was echt wel op zijn plaats, die verhoging, vind ik persoonlijk. Maar daar kwamen nog wel een aantal dingen bij kijken. Het was zo dat je, ik zeg nu van 9 naar 10 euro, maar dat geldt voor de eerste 400 dienstenchecks die je koopt. Stel dat je er toch meer zou kopen, dat is echt al wel heel veel, dan spreken we over 10 uur per week bijna. Vanaf dan betaal je 11 euro per check die nog boven die 400 bijkomt. En daarnaast was er nog een wijziging. Tot eind 2024 was er ook nog een fiscaal voordeel. Dus per check die je kocht van 9 euro, kreeg je via de belastingbrief 1,80 euro terug. En daarom kostte een dienstencheck eigenlijk maar 7,20 euro, wat echt helemaal weinig is. Maar dat fiscaal voordeel is verdwenen sinds 1 januari 2025. Dus vanaf dat moment betalen we effectief wel 10 euro in plaats van die 7,20 euro. Ja, en dat heeft heel wat in gang gezet, want ja, ik denk net zoals vele Vlamingen hebben we allemaal massaal nog dienstenchecks eind 2024 aangekocht, hè? Ja, dat klopt. Hè. Het is zo dat die aankondiging van dat fiscaal voordeel dat zou verdwijnen en dan die prijsverhoging, dat heeft echt tot een stormloop geleid op dienstenchecks. Misschien herinner je het vorig jaar nog. We hebben daar ook toen ook wel wat over geschreven. Dat is eigenlijk begonnen in oktober vorig jaar al. Mensen waren daar toch wel van op de hoogte. Die boodschap is zeker goed aangekomen. In oktober en november ging dat om een stijging van 20 à 30% ten opzichte van het aantal gekochte checks vorig jaar. Maar in december zijn wij allemaal zotgeslagen, zeg maar, om het even plat uit te drukken. Want toen hebben wij, hou u vast, 26,8 miljoen dienstenchecks gekocht op 1 maand tijd. Dat is 20 miljoen meer dan in december het jaar voordien. Dus dat is echt een veelvoud, een vervijfvoudiging zelfs, denk ik, als ik snel reken. En als je dan weet dat 1 dienstencheck, dat staat voor 1 uur werk van een poetshulp of een huishoudhulp, ja, dan is bijna 27 miljoen, dat is gigantisch veel. Hè? Ja, klopt. Ja, want natuurlijk, ze blijven een jaar geldig. Je kan dat een jaar lang gaan inzetten. Ik denk dat veel mensen hun 13e maand, net zoals wij ook, daaraan hebben opgesolverd. Thomas, kan je ook eens een concreet voorbeeld geven van wat betekent die prijsstijging nu juist voor mensen? Ja, dus eind vorig jaar is er inderdaad heel veel op geweest. Dat heeft ook die stormloop geleid. Nu, als je de cijfers bekijkt, dan was dat ook wel de moeite om daar eens aandacht voor te hebben op dat moment. Nu, misschien eerst nog even zeggen, dat fiscaal voordeel, dat geldt voor de eerste 198 checks die je koopt. Dus stel bijvoorbeeld dat je 198 dienstenchecks kocht in 2024, dan betaalde je daar 1425,6 euro voor, rekening houdend met dat fiscaal voordeel. Stel dat je diezelfde checks in 2025 koopt, dus opnieuw 198 checks, dan is dat 1980 euro. Dat is een verschil van 554 euro. Dat fiscaal voordeel, dat geldt per persoon. Dus stel dat een koppel elk
apart dienstenchecks koopt, dan kunnen zij elk 198 checks kopen. En dan gaat dat voordeel dus ook maal 2, of dat verschil. Voor een koppel gaat het dus over meer dan €1000 verschil tussen een dienstencheck kopen in december 24 of in januari 25. Dat is een gigantisch verschil. Ja, natuurlijk. dus absoluut de moeite waard om ze dan in te slaan natuurlijk. Ik heb ook even net voor de opnames van de podcast gekeken. Ik heb nog 4 dienstenchecks over dit jaar die ik niet meer opkrijg. Wat moet ik dan eigenlijk doen, Thomas? Ja, dan moet je wel, als je dat geld wil terugkrijgen natuurlijk, wat mij logisch lijkt. Je hebt ervoor betaald en je hebt er niks voor in ruil gekregen. Maar dan moet je kijken, eerst en vooral die vervaldatum is superbelangrijk. Die moet je in de gaten houden. Want als die vervallen is, dan ben je de cheque kwijt. Dus voor die vervaldatum moet je in actie komen. En dat kan eigenlijk heel eenvoudig. Je kan online, je vindt dat ook via Google, als je dienstenchecks vervallen of zoiets googelt, kom je op een formulier van de Vlaamse overheid terecht. En dat kan je invullen en dan krijg je eigenlijk quasi automatisch heel snel dat geld terug op je rekening. Daar is wel rekening mee gehouden met dat fiscaal voordeel. Dus stel dat je nog in 2024 gekocht hebt, waar het dan in dit geval over gaat, dan krijg je dat fiscaal voordeel. Daar krijg je sowieso, omdat je ze aangekocht hebt, dus je gaat maar €7,20 terugkrijgen en de rest krijg je dan terug via de belastingbrief. Nu, het kan ook nog op papier, die aanvraag. Dat is een minderheid van de mensen dat doet. Maar als je dat wil, dan kan je een formulier afdrukken, invullen en dan opsturen naar Pluxee is dat is het bedrijf dat dienstenchecks beheert in Vlaanderen. En daar moet je wel rekening mee houden, want het tijdstip wat doorslaggevend is, dat is het moment waarop dat die brief aankomt bij Pluxee. Dus stel dat jouw dienstenchecks morgen vervallen en je gaat vandaag een brief op de post doen, dan vrees ik ervoor dat die nog tijdig bij Pluxee gaat geraken en dat je dus je geld zal terugkrijgen. Ja, er wordt aangeraden om toch zeker 2 weken tijd te nemen voor het vervallen van de dienstencheck. Je moet er ook aan denken, we zitten in een eindejaarsperiode. Binnenkort beginnen de kerstkaartjes weer, de postpakketjes zijn volop bezig. Het is heel druk bij Bpost, dus daar moet je echt wel rekening mee houden. Nu, ik zou vooral aanraden voor de mensen die het kunnen om dat gewoon online in te vullen en dan riskeer je eigenlijk niks. Dan telt het moment waarop dat je het verzendt, het formulier telt dan. Dus dan zit je eigenlijk toch wel wat veiliger. Nu, ja, heel veel mensen hebben dat gedaan. Dus die zijn dat aan het doen, of die zullen dat deze maand nog doen. Dat is ook niet zo onlogisch. Ik probeer me voor te stellen, je hebt een poetshulp van 4 uur per week bijvoorbeeld. En je zit daar eind vorig jaar achter je computer en je denkt, oké, nu wil ik zoveel mogelijk dienstenchecks bestellen die ik dit jaar ga opgebruiken. Dan maak je een inschatting. Ik zeg maar iets, dus 4 uur poetshulp, 52 weken, dan kom je uit op 208 dienstenchecks. Alleen, ja, het kan perfect gebeuren dat je poetshulp op vakantie gaat, dat die ziek uitvalt, dat er een blessure is, een werkongeval, wat dan ook, waardoor dat hij of zij niet komt opdagen. Dat kan allemaal. Het kan ook zijn dat je zelf op vakantie gaat, dat je die weken. Dus die inschatting maken is heel moeilijk en dat blijkt ook heel moeilijk, want heel veel mensen zitten nu met dienstenchecks die dreigen te vervallen of die misschien al vervallen zijn of die al moeten terugbetaald zijn. In ieder geval, in oktober, ik heb die cijfers eens opgevraagd, moesten er 326.000 dienstenchecks terugbetaald worden. En dat is 3 keer zoveel als in oktober vorig jaar. Nu, van 1 tot 15 november, die cijfers zijn er al, dat gaat dan over een halve maand. Dan gaat het over een 248.000 dienstenchecks. Dat is 6 keer meer dan in de periode vorig jaar. Alleen, die grote stormloop, die moet volgens mij nog komen. Want herinner u, in december vorig jaar 26 miljoen dienstenchecks gekocht. Al die dienstenchecks die daarvan niet ingeleverd zijn, die gaan deze maand of eind deze maand vervallen. En daar gaat dus nog een massa aanvragen komen om die terug te betalen. Ja, dat gaan we nog moeten zien hoeveel dat er gaan zijn. Thomas, stel nu, ik ben toch te laat, ik vergeet het helemaal. Wat gebeurt er dan eigenlijk met dat geld? Ja, je geld ben je kwijt dan. Dat vind ik ergens ook wel normaal. Er is een heel gemakkelijke procedure om dat terug te krijgen. Het vraagt alleen een beetje aandacht. Dat gaat naar de Vlaamse overheid. Net zoals je belastinggeld en dat zal gebruikt worden voor het beleid. Dus dat wordt goed gespendeerd, laten we hopen. Misschien is het wel nog even goed om op te merken dat we nu in een soort tussenperiode zitten. Vanaf 1 juni 2026 dan gaat die terugbetaling automatisch gebeuren. Dus dan kan het niet meer dat je geld verloren gaat, zeg maar. Hoe komt dat nu? Wel, sinds 1 juni 2025, dus dit jaar, zijn er geen papieren dienstenchecks meer. Dus bij manier van spreken is de laatste papieren dienstencheck op 31 mei 2025 de deur uitgegaan. En die zal vervallen op 31 mei 2026. Dat moeten we nog even uitzweten, zeg maar. Daar moeten we nog even door.
Maar vanaf dan kan er een automatische terugbetaling ingevoerd worden. Dat kan op dit moment nog niet, omdat dat enkel kan voor digitale dienstenchecks. En ze willen daar geen onderscheid in maken, dat het voor de ene wel kan, de andere niet. Zou ook niet echt eerlijk zijn, vind ik. Dus daar moeten we nog even door. Maar vanaf 1 juni 2026 kan je gerust zijn. Dan moet je dat niet meer in de gaten houden en dan wordt dat automatisch terugbetaald. Thomas, we hebben het nu al gehad over het feit dat de dienstenchecks duurder worden, fiscaal voordeel en dergelijke, daar hebben we het over gehad. Waarom worden ze eigenlijk duurder? Ja, het was eigenlijk al lange tijd duidelijk dat die dienstenchecks veel te goedkoop waren. Hè. Ik zei al, €9 met nog dat fiscaal voordeel, €7,20 om iemand een uur in jouw huis allerlei taken te laten uitvoeren, die we dan zelf vaak niet graag doen of niet willen doen. Ja, dat is eigenlijk veel te weinig. Dus daar kwam een euro bij, hè. Die ging van 9 naar €10. Alleen is er heel lang gediscussieerd over die €1 extra, waar moet die nu voor dienen? Het was wel duidelijk dat dat moet gaan naar het loon van de poetshulpen, wat uiteindelijk ook gebeurd is, maar in welke mate moet die volledig naar de poetshulpen gaan of niet? Nu uiteindelijk pas in juli, dus die prijsverhoging die was er al 7 maanden, maar pas in juli was er een akkoord tussen de vakbonden en de werkgevers en zo op dat vlak. En daar is uitgekomen dat de poetshulpen een loonsverhoging zouden krijgen van €0,77 bruto per uur. Volgens die Mier, die pakte daar graag mee uit en die zei, kijk, als je nu 24 uur per week werkt als poetshulp, dan levert dat €552 netto per jaar op. En dat is een mooi getal natuurlijk, hè? Dat is veel geld. Alleen, daar kwam ook wel wat kritiek op, zeg maar. Federgon, de federatie van de HR-dienstverleners, die zeiden van, kijk, die bruto loonsverhoging van 77 cent voor ons, diegenen die het moeten betalen, komt dan neer op een loonkostverhoging van €1,30. Dus een goede 50 cent meer. Hoe komt dat nu? Wel, je moet ook rekening houden dat bruto loon stijgt, maar dat heeft ook gevolgen voor de vakantiedagen, voor de feestdagen, voor het gewaarborgd loon bij ziekte. En dat kan natuurlijk niet met die dienstenchecks betaald worden. Dat moet komen van de werkgevers. Dus daar moet ook rekening mee gehouden worden volgens Federgon. Ja, en dat is eigenlijk ook een beetje de kiem voor het probleem dat we nu zien ontstaan, namelijk het feit dat poetsbureaus aangeven dat de totale kost van een dienstencheck opnieuw zal stijgen in 2026. Ja, dus het is zo, als we even rekenen, jij en ik, wij betalen €1 meer sinds 1 januari, als we daarna dienstenchecks aankopen. Nu, dat is voor 1 uur poetshulp in huis, of huishoudhulp, of wat dan ook, wat je er ook mee wil doen. Maar de sector die betaalt €1,30. Dus daar zit een verschil op van 30 cent. Dat geld moet ergens van komen, zeggen de poetsbureaus. En die zeggen dan, maar kijk, wij gaan de administratieve kosten, die gaan we verhogen. Dat is het enige instrument dat we hebben om dat te kunnen doen. Want ik zeg wel, een dienstencheck kost nu op dit moment €10, maar heel veel poetsbedrijven die rekenen daarnaast ook nog kosten aan. Bijvoorbeeld om per maand, €24 per maand als je een poetsvrouw hebt. Bij andere bedrijven is dat een kost per uur. Dus elk uur dat je een poetshulp in huis hebt, betaal je daar nog een extra kost bij. En dat wordt nu door verschillende poetsbedrijven, die zeggen nu van die kosten gaan wij vanaf 1 januari 26, die gaan wij opnieuw verhogen. Nu, daar wil ik nog wel even aan toevoegen, dat is niet het enige bron van inkomsten om die poetshulpen te betalen. Er is ook nog een bijdrage van de overheid. Per cheque betalen zij €19,07, 7 cent, betalen zij daar nog bij. Dat is dus belastinggeld. Dat is eigenlijk een overheidssubsidie. Als je dat allemaal optelt, dan kom je aan meer dan €1 miljard, zelfs €1,6 miljard op dit moment, aan subsidies die die sector krijgt. En daar kan je het ook wel wat vragen bij stellen. Natuurlijk. Ja, dat roept inderdaad heel wat vragen op. Voordat we daar verder op ingaan, Thomas, ik vraag me ook af, kan je me eens een concreet voorbeeld geven van de administratieve kosten binnen de verschillende bureaus? Ja, dus dat is eigenlijk echt een wirwar. Iedereen heeft daar een eigen politiek, zeg maar. Het poetsbureau bijvoorbeeld, dat is een van de bekendere. Die hebben de administratieve kost laten stijgen van €1,50 naar €1,90. Dat is een verschil van 40 cent. Dat is net zoals ik zei, om die 30 cent. Daar straks zaten we op 30 cent te compenseren. En ze houden daar ook al rekening mee dat er nog wat kosten gaan stijgen. Dus ze nemen 40 cent. Ja, en dat is per uur. Dat is ook wel belangrijk. Ja. Voilà. Ja. Dus dat is een manier om dat te berekenen. Nu, bij Imens bijvoorbeeld, die hebben 2 jaar geleden al een prijsverhoging doorgevoerd. Daar betalen klanten nu €4 per uur, bovenop de cheque. Dat is weer wat meer. Bij andere, Actief Interim bijvoorbeeld, die stappen nu over naar zo'n uurtarief van €1,75 per uur.
Bij Trixo hebben ze dan weer de vaste jaarlijkse bijdrage. Die hebben ze ook vervangen door een uurtarief naar €1,50 per uur. Dus je ziet daar wel heel wat verschil op zit. Ja, en dat betekent voor onze luisteraars bijvoorbeeld dat ze eigenlijk per definitie meer zullen betalen in 2026, of is dat niet altijd het geval? Ja, dat hangt ervan af. Hè. Heel wat bedrijven die switchen van een vast tarief naar een uurtarief. En dan hangt het er eigenlijk maar vanaf. Ja, iemand die weinig rekent op een poets- of huishoudhulp, die maar, ik zeg maar iets, 1 uurtje per week bijvoorbeeld, of 2 uurtjes per maand, of wat dan ook. Ja, die zijn misschien meer gebaat bij een uurtarief dan zo'n vast tarief, want dat is voor iedereen even hoog. Maar iemand die heel frequent een poetshulp gebruikt, ja, die zal veel meer betalen bij een uurtarief bijvoorbeeld. Hè. Stel dat we het voorbeeld nemen van Trixo. Daar was een vaste jaarlijkse bijdrage van €144. Die verdwijnt nu en dat wordt vervangen door een uurtarief van €1,5. Nu, dat is heel moeilijk om die twee te vergelijken, maar stel dat je een gezin bent met 4 uur poetshulp per week, en dat lijkt mij redelijk gemiddeld, dan gaan die kosten wel stijgen, want bij dat jaarlijks bedrag betaalde je dus €144. Nu zouden die €312 betalen. Dat is meer dan een verdubbeling. Thomas, je haalde daarnet al aan, het is een sector die ook gesubsidieerd wordt vanuit de Vlaamse overheid. Dat roept op zich ook wel wat vragen op. Kunnen we misschien eerst eens heel even kijken naar hoe ziet die sector er juist uit? Ja, dat is wel een heel grote sector natuurlijk, hè, die dienstensector. Je hebt eigenlijk verschillende kleine spelers. Ik denk een 900-tal in Vlaanderen, zoiets. Maar er zijn er 4 die er bovenuit steken, de 4 grote. Die namen klinken ook meteen bekend. Hè. Het Poetsbureau bijvoorbeeld, ik liet ze daar net al even vallen. Danens is nog zo eentje. Trixo en dan Temple Team at Home. Dat zijn eigenlijk de 4 grote bedrijven. Die hebben samen voor bijna €1 miljard aan omzet. En dat is net geen 40% van de hele markt. Dus als je ziet, 4 spelers ten opzichte van die 900, die samen bijna 40% van de markt hebben, dat zegt wel iets. Bij onze collega's van het Laatste Nieuws heeft professor Yves Marx van de UU Antwerpen zijn licht daar eens over laten schijnen. En die vertelde dat daar toch wel mooie winstmarges zijn bij die bedrijven. Hè. Die halen winstmarges van 1,5 à 6%. En dat is toch wel wat. Hè. En zeker als je dan weet dat die overheidssubsidies krijgen, dan kan je de vraag stellen van is dat wel nodig? Hè? Want uiteindelijk leidt dat tot heel wat winst bij die bedrijven. Ja, en dat is ook opvallend. Hè. Je hebt inderdaad een winstmarge van 1,5 tot en met 6% ongeveer. Dat geeft toch wel een ander beeld dan een sector die het wat moeilijk heeft en wel nood heeft aan subsidies. Ja, zeker. Hè. En dat is ook wat Yves Marx zegt, van die 4 grote spelers, die zijn zelfs in staat om overnames te doen, om kleinere spelers over te nemen en zo weg te zetten uit de markt. Ja, dat is toch een teken dat het wel echt wel gezonde bedrijven zijn, hè. Anders doe je dat niet. Dat valt allemaal wel moeilijk te rijmen. Een sector die gesubsidieerd wordt, die dan toch behoorlijke winst kan maken. En dat zorgt er ook voor dat het huidige model ook behoorlijk wat kritiek krijgt, zelfs vanuit politieke hoek, hè. Ja, het is minister Zoual Mier die daar deze week heel fel op gereageerd heeft, hè, op die aangekondigde prijsstijgingen. Nu, ik volg haar daar wel in die zin, het is echt een kluwen. Het ene poetsbedrijf rekent dat vaste tarief door, het andere een uurtarief. En die Mier voegt er ook aan toe van op een bepaald moment lijkt het wel alsof die administratieve kosten duurder zijn dan de dienstencheck zelf. En dat zou toch eigenlijk de prijs moeten bepalen die je betaalt voor een poetshulp. Zij noemen dat schandalig. Ja, voor een sector die, zoals je al zei, €1,6 miljard aan subsidies krijgt van de Vlaamse belastingbetaler, dat die dan ook nog eens in die administratieve kosten eigenlijk stelselmatig dat die omhoog getrokken worden, dat noemden zij schandalig. Ja, het is goed dat ze zich daar boos over maakt. Gaat men dat ook proberen aan te pakken? Ja, zij is nu aan het bekijken of er juridische mogelijkheden zijn om een soort plafond te zetten op die administratieve kosten, om die te blokkeren. Want zij noemde die praktijk gewoon crimineel. En ze zei, het was een beetje grappig hoe ze het zei, maar ze zei van het zijn altijd dezelfde charels die teruggrijpen naar elke opening om administratieve kosten aan te rekenen. En zij wil dus nu bekijken of dat daar iets vanuit politieke hoek, vanuit juridische hoek, iets aan gedaan kan worden. Ja, Thomas, heel veel bedankt voor je uitleg. Ik onthoud vooral dat poetshulp inschakelen vanaf volgend jaar opnieuw duurder zal worden, ditmaal door administratieve kosten. Heb je thuis nog dienstenchecks? Laat ze dan zeker niet vervallen en ruil ze tijdig om. Wil je thuis op de hoogte blijven van dit en ander nieuws, dan kan dat via de HBVL-app. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.